we jaren niks. Dat is misschien nog wel het allerslimste. Het dwarsbelang van Marm Westernijtjerk wacht het intussen al een jaar op reactie van de gemeente Noord-Friesland over een bezwierschrift omtrent een containerwikselplak onder de Botniawei bij het dorp. Ook een bestemmingsplan op dezelfde locatie is nog heel net definitief wijzigen. Het meeste steekt dus de stroperigheid. De tijd tussen de dingen die wij aandragen, dat er problemen zijn die spelen en het moment dat wij ooit wat waarom jaren. Dat steekt dus het meeste. Het derde pijnpunt in het dorp is de oude Chinees onder de Lage Herenweg. De eigenaar en gemeente denken verschillend over de invulling en daardoor baat er niks met het vervallen paan. Ek Ozinga zit er liek de onwijnen mee in zijn magen. Het beloopt verpaupert pand en het verpaupert hier niet meer. Dus het moment dat het meegaan kan, komt hier niet dichterbij. En het net eens, dat leidt op dit punt net eens van zeer oud en nee, dat kan alle dagen gebeuren. Midden in het dorp. En dan ben je mensen zien aan. Ik denk dat kan net. En zo staan we erin. Nou, wij hebben gewoon de ademstijl, we hebben gewoon zo'n maat en nee, waar we hier antwoord op hebben. We willen de stip op de horizon hebben. Zo niet, dan doen we het horen stappen. En dat is dan net zozeer dreigen bedoeld, maar het is wel de realiteit. De gemeente Noord-Friesland is vregen om een reactie, maar jouw eerst maar een reactie richting dwarsbelang te komen, voordat ze hier de parse oer te wut steen willen.